Nou, Amici del Vino is een heel populair event wat we op Curaçao al jaren doen. Het is een event waarbij we een geselecteerd groepje mensen eigenlijk uitnodigen om bij ons te komen. En dan hebben we een wine pairing van 5 wijnen en 5 heerlijke gerechten gepaired door de chef Maarten van Hoffie in dit geval. We gaan dan de wijnen doornemen, het streken van de wijnen bespreken we. En we gaan uiteraard het stukje wijnspijs, dat is heel belangrijk. En gaan we samen met de mensen sparren over hoe dat nou tot stand komt en of het een wauw-effect heeft gecreëerd uiteindelijk. Vertel hoe de kleine logistieke details in elkaar zitten. Oké, het is $110 per persoon. Het is op 2 juni aanstaande en dat is van 7 tot 9. Ik zeg altijd, doe aan wat lekker zit bij jezelf. Maar je mag zeker wel een beetje mooi aankleden, uiteraard. Verder is het hier in de Wine Factory. We zullen het met staantafels doen, dus we blijven mooi staan. En dan zullen we eigenlijk de hele avond over wijn en spijs gaan praten. En over de gerechten, geef maar een tip of voor zover je dat een beetje kan vertellen wat de mensen aanstaande donderdag kunnen verwachten voor wat betreft de food pairing met de wines. Ik zou heel graag iets willen vertellen, maar dat ga ik uiteraard niet doen. Dan zou ik chef Maarten daarin beledigen. We willen dit graag een verrassing houden. Het thema is een beetje Italiaans getint, zeg maar. Dat kan ik wel vertellen. En verder, hoe gaat het met de Wine Factory Bonaire vanaf april tot nu toe? Nou, we zijn echt wel in de stijgende lijn. Steeds meer mensen weten ons te vinden, dus daar zijn we heel erg blij mee. En we willen graag nog meer expanden, dus zo'n event gaat ons nog meer mensen naar de winkel toe brengen. En de specials voor de komende dagen? Nou, de specials voor de komende dagen zijn altijd hier te vinden natuurlijk. We hebben nu de Amarone in de special. Volgende week gaan we weer een andere special. Maar volg ons graag op onze social media, Wine Factory Bonaire, en kunt u de specials volgen.